Het gaat om de criminele website webstresser.org. Door deze illegale website kunnen DDoS-aanvallen gekocht worden. Bij een DDoS-aanval kan een webdienst als bijgelijks DigiD-plotline worden. Dinsdag binnen mij een grote politieactie onder andere in Servië en Kroatië al de waarschijnlijke beheerders van de website opspoord. Het ministerie wil ook broekers van deze website streng aanpakken. Ze worden vervolgen en zullen de skeer vergoedje matten. Ja, het motief van gebruikers kan heel erg variëren. Dat kan variëren van onderling elkaar plagen, terwijl dat ook al gewoon strafbaar is, tot en met instituten, banken of overheidsinstellingen proberen plat te leggen, waarbij je echt enorme schade veroorzaakt. Net alleen in Ljouwert en de Weststrein wie een invallen. In Hilversum is na alle dagen de beheerder van de website oppakt. De politie zei dat ze met deze aanhoudingen een grote slag zijn in de strijd tegen cybercrime. Nou, ik denk zeker dat het effect heeft op de DDoS-aanvallen, maar nog belangrijker is denk ik dat gebruikers van dat soort aanvallen weten dat ze niet anoniem zullen blijven. En dat is ook precies wat we hebben gedaan nu. Ze zijn opgespoord, ze worden voor de rechter gebracht en we stellen de slachtoffers van dit soort aanvallen in staat om de schade op hun te verhalen. Door DDoS-aanvallen binnen kwartlien onder andere de websiten van de Belastingdienst, het UWV, banken en kabelbedrijven plotlijn.